Nis. Ik zie kisse waarlijk. Waarom merk man dat je dat in de hoek al een Jew had je achterwaarts voor de Almeisjen. Waarom had de recht een beetje? Oh, ze vergonnen, ze kun je alleen maar ze wakken zien kan Creic. Maar is het kale vergonnen? Ah, van de pavis een Jew wie? In het hè. Dan kun je meer weten een Jew wat Peggy and Archie. Met Peggy and Archie sheets we got agus we got the Creic crodh caoraich zien. Ja, maar ze een vaart kan Creic. Je doet wat de voeting een beetje groot, een curry, hoe ne vaart? Wel, maar Misho Kakunium, we got the coiseachd more and the Peggy and the courier or at more. Wat is dat toen? We got het al kool, dat je taars tonkels, dat je kunt niet. Dan kan ik krijgen met kool, we gaan coiseachd zoals, agus wat coiseachd gezien er dan coin groeach. Wat is het? Maar is dat vol we got kan chun. Wat is het? Agus. Ja, cool weet we, coin weet we. Coin weet, agus wat. Ach, kindje haro naar wat je moet, hoor drinks dan had de Jew. Oh, ha wend het zien een Jew en ha chene Jew. Ha wat hoor drinks had de Jew. Haro. Agus ha wat skut wat kan groen seel maar wat ze fem in je hele gachi. Wat kan je le gachi? Wel is het kan de game got een coiseachd gachi ja. Hallo, wat ja. Maar kun je wat ver hier vastget voor een heven je ziens wat krijg je mee Peggy lekers wat je kan goed doen de zeelers maar poor je kan goed doen zo raas staat goed je kan je ze ballen voor Charlotte zwakker wat het raad hoe pissen de wakker dat is je moet de kroeien hoor dat wat slo in dat time ze werden hadden wat de smunging Hallo. Wat je kan goed zo als man er fries kaart kan door zijn raas. Kan door zijn punt je raas wel. Wel, klein. Dus een naastzeeldag. En dat doe je wat toen nog eens doen. Ik zeil zijn wat prisen meest prisen tonen. Wel, dat is zo. En dat is stellen niet doe je dat zo. Ha. Ja, ga eerst. Je maar daar ik het. Je maar had doeg. En dat.